Dat is eenvoudig. Het is van Gunther van Oes dat van een trek meteen kunnen mitzingen. Ja, dat weet ik, maar dat is dan in de buurt. Dat is overal wat te vuur moest doen. Maar wat is het? Maar het begint zit de muziek. Wat is het met die Mark? Ja, ik ben een beetje krank, maar dat vertel ik direct nog. Goed. Ik ben iets even om minister. Mag ik even? Dames en heren, ik ben minister Camille Eurlings uit Valkenberg. Ik heb pas een nieuwe prothese gekregen en daarom wil de S-klank altijd een beetje blijven hangen. Maar ik heb pas een liedje geschreven met de jongens van Ummer de Neaver en ik heb ze pas bevorderd tot koninklijke prins in de oranje nasselboom van Willem en Oranje. Jongens, van harte. Dankjewel, minister. Ja, en het is goede PR geweest, ik zou zeggen, on the gang. Of dat wordt van Maastricht. Met zijn mobiele voicemail van minister Camille Eurlings. Als u een filemelding hebt, bel maar je rood op, dan ben ik misschien terug. Misschien hangen we vast in de tunnel. Ja! Hey, Camille, ik sta weer in de film. Hey, Camille, ik sta weer in de film. Hey, Camille, ik sta weer in de film. Ik sta niet maar beschreven dat hij wel een file steekt. Ik sta niet maar beschreven dat hij wel een file steekt. Het Janse land zit op de rem. Ja, ja, ja. Een onvaren vuur is klem. Ja, ja, ja. Ik viel heen door. Ja, ja, ja. En op zo'n varen vuur van Montevideo door. En stond in onder je tunnelstel. Recht erop, daar die Camille van. Hey, Camille, ik sta weer in de file. Hey, Camille, ik sta weer in de file. Hey, Camille, ik sta weer in de file.